kijken naar een nieuwe video. Vandaag heb ik weer een DIY en dat zijn deze bekertjes. Ik kan er niet uit drinken, maar het is gewoon een beetje als versier. En als je het goed ziet bij mij, is dit echt super mooi dat effectje. Ik ga leren aan jullie hoe dat je dat moet doen. Wat heb je nodig? Bekertjes. Mini bekertjes. Ja, dit zijn echt kleine bekertjes. Oh ja, en ik heb deze ook nog gemaakt, maar deze is niet echt super goed. Maar ja, deze was voor mijn vriendin Maya. En ik ga het natuurlijk opnieuw maken, want het is niet echt leuk. Je kan er van alle pleutjes in doen. Dus, wat heb je nodig? Bekertjes. Plakband. En een nagellakje. Sorry, dit was even verschieten, want dat was op mijn computer gevallen. Als eerste wat ik ga doen, ik ga strepen maken en ik kan ze nooit recht genoeg doen. Dus ik ga ze aftapen. En dat doe je dan zo. Je hebt ook een schaar nodig. Dat hoeft niet per se. Ik doe het zonder schaar, ik doe het gewoon. Zo. En ga je zo opdoen. Het is eigenlijk wel heel moeilijk. Dus tot dan. Zo, ik heb het helemaal gedaan. Ik heb wel even moeten prutsen. Maar ja, ik heb het toch helemaal gedaan. En nu gaan we beginnen met het, ja, nagelak-ding-achtig iets. Voilà. Ik ga 2 kleuren kiezen. Rood. Wit, nee. Wit, ja. Oké. Hoe doe je dat dus? Je hebt dus je tape gedaan. Zo. Ik heb dus een hele grote fout gemaakt. Dus ja, je had gezien dat ik het vol getaped had. Nou, dan eerder beginnen met de onderkant, met dat effectje hier. Dus ja, je ziet het goed nu. Oké, hoe doe je dat? Wat heb je nodig? Donkere nagellak. Of een mooi kleurtje, maar het moet wel iets donker zijn. En dan doe je het open. Zo. Dan ga ik wit ook al pakken. Ik gebruik wit en donker. Dat is compleet donker en wit. Zo. Dan ga je pakken en dan ga je zo. Ik ga het even tonen. Zo van die ongelijke streepjes maken. Zoals dit. Maar je gaat er wel straks een paar laagjes over moeten doen. En dan laat ik het maken zoals dit. Zo. En dan wordt het mooier. Dit is een soort van snel drogende. Dus deze droogt heel erg rap. Dit is echt handig bij deze DIY. Zo, ik heb nu dit gedaan. En ik ga zo een paar effectjes.
vetjes maken, dus tot straks. Zo, ik heb nu alle rode, paarsachtige kantjes gedaan. Nu heb ik alle witachtige kantjes. Dus tot dan! Zo, al mijn wit is nu gedaan. Nu zeg je, eigenlijk ben je nu klaar. Het wit ga ik geen laagje meer over doen, maar over het donkere ga ik wel nog doen. Tot dan weer. Zo, ik heb nu alles gedaan. Het is echt een super mooi effect geworden, maar ja, we gaan het er zo niet bij laten. Hè. Dus ik heb besloten dat ik deze kleur pak. En white. Omdat, ik heb hetzelfde gedaan eigenlijk. Wel anders, deze is maar meer dan deze. Dus ja. Het voelt echt zalig aan. Ook tegelijk heel raar. En als ik het probeer af te knallen, ga ik dus eigenlijk niet doen, maar wel doen. Uiteraard. Dan gaat het dus niet. Dus ja. Nu heb je de tape nodig. Dus dat gaan we dan maar doen. Zo, alles is hier helemaal klaar eigenlijk. Want nu gewoon de plakband eraf halen. Ja, nu is helemaal klaar. Hopelijk kan het eigenlijk werken. Krijgen we dus gewoon het samen af. Het is nog niet echt helemaal. Oh my god. Ja, mijn chin is gebarsten. Stomme platform. Ja. Dan moet je het doen en gewoon wil je niet dat de barsten zijn. Ja, ik kan het echt niet liever ook gaan doen. Gewoon niet gebruiken als versiering of zo, maar niet echt meer iets anders. Dan krijg je plak er weer mee. Oké, het gaat dus helemaal niet. Ik denk dat ik naar de mes ga pakken. Ik wil het best wel. Yes. Het is eigenlijk wel heel raar. Wat is die kapot? Die is wel heel mooi. Dit was hem eigenlijk kapot. Maar ja, het is nu helemaal kapot. Je kunt er niks meer aan doen. Dus ja, bedankt voor het kijken. Vergeet zeker niet te abonneren en een blauw duimpje omhoog. Dus, dag, beauties.